it like it's hot. Oh. Fuck. Hey boys, hey girls. Tijd voor een nieuwe vlog. Yes. Ik heb de dekan gestolen op een festival deze zomer. Daar ben ik heel trots op, yes. Welkom bij de nieuwe vlog. Het is vandaag woensdag, het is vandaag een geweldige dag. En ik zou deze vlog maar willen beginnen met één iets. En dat is dikke, vette, peace. Ja, dat is niet wat ik... Ja. Het is op dit moment 1 uur. Ik heb weer veel te lang geslapen, wat doe ik toch allemaal, what the fuck. Het is weer een very nice and pretty blue sky day, ik ga niet liegen. Very, very, very nice. Mijn snor is er ook nog altijd niet af. Wow. Nee. Het is misschien beter dat ik mijn snor hier wel afdoe, maar snap je, ik moet wachten op jullie reactie. Ik zet mijn eerste vlog pas vanavond online in mijn tijd, snap je? Dus ik heb jullie reacties nog niet gelezen op mijn snorrie. Ik denk niet dat die goed gaat zijn, maar oké. Ik ga zo meteen naar de post, want ik heb nog een paar pakketjes die ik moet versturen naar mensen die kleren hebben gekocht van mij. Waarschijnlijk ga ik skaten straks, want het is mooi weer. Of als ik iets anders doe, ja, dan weten jullie het ook. Toppie. Wat een dag, dames en heren. Wat een dag gaat dit worden. Superleuk. Oké, nu ga ik douchen, want ik weet niet, ja, dat moet ook gebeuren, dus Doe, in elke video ga ik douchen. Ik ga nooit één video skippen dat ik niet douche. Dan gaan mensen zeggen dat ik niet douche en dat ik stink en shit. Dus als ik één dag niet douche, dan heb ik echt niet gedoucht. Want anders... Ja. Ik had dus een comment gelezen van iemand die zei dat je moest douchen met de zonnebril aan omdat er geen zeep aan je oog kon komen. Domste idee ooit, man. Je dag begint eigenlijk echt pas vanaf je uit de douche komt. Als je de hele dag niet doucht en gewoon leeft, dan leef je gewoon niet, want dan ben je de hele dag zo'n stinky wezentje. Nu ben je zo al fresh en fruity en dan kan je aan de dag beginnen. Ik sta hier helemaal naakt voor mijn raam. Als er één iemand passeert dan... Dat zou echt fucked up zijn, ik weet niet waarom ik hier sta. En ik zie ook dat er ader is gesprongen in mijn oog. Kijk, die is zo helemaal rood en shit. Woehoe. Dus ik ga me aankleden ofzo. Ja, ik weet niet hoe warm het is of hoe koud het is. Snap je, het is september en de zon schijnt wel, maar... Op dit aan, gewoon zo die Pata X Toosie longsleeve. Deze is 10 maten te klein. Er is het enige ding dat ik heb die fucking maat smal is. Snap je, uiteindelijk is dit wel mijn maat. Maar ik draag liever gewoon oversized shit, omdat dat makkelijker zit ofzo. Ik heb weer gewoon dezelfde broek aan als gisteren en die witte Air Force Ones. Oeh. Die witte klompjes. Oeh. Ja, dat was fucked. Nu ga ik naar de post en ik neem jullie mee, want het is daar echt doodgaan. Het stinkt er altijd. Er zijn er altijd oude mensen die te lange vragen hebben en shit. Wat hebben we nodig? We need a backpack. Deze rugzak is echt ouder dan de meeste mensen van jullie, ik meen het. Oei, Blankenberg is mooi. What the fuck, yeah. Dit is zo de hoed van Blankenberg, snap je dit? Er is die gevaarlijke hoed waar je beter niet komt s'nachts. Hey, eigenlijk is die er niet in Blankenberg, maar... Dit is toch die mini hoed, snap je? Alles hier is zo scare en alles hier is broke. Je hebt hier zo rare hoeken waar er altijd mensen staan te wachten met shit. Ik was hier één keer, s'avonds. Dan komt er zo'n grote jongen naar mij. Kijk, ik ga niet zeggen welke huidskleur hij had, want dan gaan mensen weer zeggen dat ik racistisch ben of zo. En hij sprak mij aan en hij zei zo heel serieus: "Hey yo, big man, koko." Stond ik daar zo, what the fuck. Maar snap je, ik was veel jonger dan nu, dus ik ben weggelopen en shit. Ik dacht dat ik dood ging gaan. Yo, hond. Shit the fuck. Oké, we gaan naar post. Post is daar. Eenmaal aangekomen in de post was het heel saai. En ik kon niks doen, maar het was saai. En de post was leuk. En het stonk daar weer naar natte dozen, karton en hond. En het was cool. Ja, fuck die shit. Brooi! Ja, dat is brood. Het was heel leuk in de post. Ik vond het zo leuk dat ik snel terug wil gaan. Ik heb daar een half uur gestaan. Om twee pakketjes te versturen. Ik snap nooit hoe dat zo lang kan duren, man. Er stonden mensen voor mij en die deden zo fucking lang om alles te doen. En ik sta daar dan altijd zo, ik bedoel, als het aan mij is, duurt het altijd 5 seconden. Maar al die mensen voor mij hebben altijd zo moeilijke vragen. Ja, onze rekening werkt niet meer. Sta ik daar echt zo te wachten met die muziek in mijn oren, zo te kijken, zo van als je rekening niet werkt, dan is dat gewoon dat je fucking scared bent. Yo, snap je? Ik krijg stress van die shit. Ik ben net echt een half uur tot 3 kwartier weg geweest om een broodje en 2 pakketjes te versturen. What the fuck? No. What the fuck? Maar nu ga ik dus rustig choppen, want daarom ben ik achter het broodje geweest. Niet om die nu achter te gooien, we gaan die lekker op smikkelen. Broodje was niet nice, fuck die shit. Vies broodje. Vies. Heel vies. Voor de vuilbak nu. Vies, vies. Miauw. Ik weet niet welke drugs mijn kat heeft gebruikt, maar over 2 weken wordt ze piemel afgesneden. Dus yo kat, over 2 weken ben je piemel los. Yo bro. How you doing? Nice. Woehoe. Woe. Oké, ik ga skateboarden, want het is mooi weer. Oké, het gaat straks wel regenen, denk ik, man. What the fuck? Shit. What the fuck? What the fuck?
glitch. Ja, dat. Als je in de lijst bent, ben je altijd gehaald voor de goedkope sapjes. Alleen goedkope sapjes. En ik denk dat dat de allergoedkoopste sapjes zijn. €3,59. Eit. Nee, what the fuck. Er zitten daar wortelen in. Kip. Zeep. Ik denk dat ik mijn lens kapot gemaakt heb door tegen die deur te skaten. Hij staat niet meer scherp. Hallo? Ik heb ook iets geleerd. Het is niet slim dat je skateboard meeneemt naar de lijst. Ja, hij staat niet meer scherp. What the fuck? Oké, misschien wel. Ik weet het niet. What the fuck? De autofocus werkt niet meer. Holy shit. Niet goed. Niet goed. Mooie zonnebril. Hele mooie zonnebril. Die is wel nice. Die is wel nice. Nog nice zonnebril of niet? Ai. Skateboard. Wat kom je? De rail tricks. Hé. Hey. Natuurlijk ga ik weer op mijn bek, zoals altijd. Dat gebeurt veel de laatste tijd. En als ik dan op mijn bek ga, dan wil ik gewoon dat het op camera staat. Dan kan je zo nog views krijgen uit je gebroken ribben en uit je gebroken hoofd. Maar deze keer, nee, deze keer stond die op camera. En nu ben ik hier. Zo weer thuis aan mijn duim. Kijk, ik weet niet of jullie het zien, maar mijn camera glitcht. Maar mijn duim is zo helemaal... Ja, zo helemaal geschuurpapierd van mijn skateboard. En het doet echt fucking veel pijn, maar oké. Okay. Ik moet gewoon die pussy doen, zoals altijd als ik op mijn bek ga. Nee, oké. Okay. It's time to eat. En het is tijd om mijn eerste vlog online te zetten. Daar heb ik ook wel zin in, dus. Let's do this. Ja. Ik heb deze dingetjes gekregen van de post. Jullie vragen je waarschijnlijk niet af wat dat is, want dat interesseert eigenlijk niemand. Ik weet niet waarom ik dit ga tonen, maar oké. Het zijn studeerboekjes of zo. Studeren maar waar. Papi, dat is niet zo slim om dat naar mij te sturen. En ik weet ook niet hoe ze dat adresseren of zo. Misschien sturen ze dat gewoon naar elk kind op heel de wereld. Hetzelfde. Nog altijd even onnuttig. Waar ga ik studeren? Wat ga ik studeren? Ik weet het zelf ook niet. Eindelijk je laatste jaar in het middelbaar. En dat... Nee, dat is niet waar. Dat is bullshit. Ik wil geen business economics studeren. Of criminologische wetenschap of handelsingenieur. What the fuck? Ik wil ook niet gaan studeren in Brussel. Dan ga ik dood of zo, dan word ik neergestoken. Het is nu 6:30 of zo. Ik ga mijn nieuwe video online zetten, anders doe ik ook niks. Dan ga ik eten, dan ga ik weer naar buiten. Ik wil gewoon even rustig vloggen. Kat, wat doe jij allemaal? Ik probeer gewoon rustig te vloggen. Dan ben je ook een pussy aan het doen. Ah, fuck. Shit. Rustig. Als ze alleen thuis is, dan komt ze altijd naar mijn kamer. Anders komt ze nooit op mijn kamer. Deze kat heeft dus mijn koptelefoon kapot gemaakt. Heeft hij helemaal doorgebeten. Nu is ze bezig aan de kabel van mijn camera en aan mijn microfoon. Wat kan ik daar tegen doen? Ja, niks. Als ik haar buiten zet in mijn kamer, als ik haar zo meeneem en daar zet, dan voel ik mij slecht. Snap je? Die kat wil hier ook gewoon chillen. Die kat is niet zo graag alleen. Ik kan haar ook moeilijk opsluiten in een kast of zo. Dat is nog zieliger. Ik heb geen geld om elke maand nieuwe shit te kopen. Dus hoe is hij rustig? Je mag in mijn kamer zitten. Maar je mag niet. Heeft er geen zin in, denk ik. Ik ga een paar comments voorlezen die gekomen zijn op de video die ik net online heb gezet. Dat was dus voor jullie de video van gisteren. Ik ga comments lezen op mijn snor. Ik had het ook gevraagd in de video, dat is niet slim. Oh, er zijn echt nog veel mensen die de snor wel uitvinden. Maak je snor iets minder breed. Probeer grappige dingen met je snor. Ga over de Hitler snor. Wat ben je aan het doen? Ik zei niet in de kabels bijten. Dit is alweer de kabel van mijn koptelefoon. De Pimon gaat er wel af binnen een paar dagen. Dan is hij wel rustiger. Ik weet niet of dat nice is. Er zijn echt nog veel mensen die deze snor gewoon nice vinden. Ik vind jou een soort van op een pool lijken met die snor. Niet of dat negatief is. Ik weet niet. Zijn polen lelijk? Ik denk het niet. Dus nice. Jij gaat mooi van die kabel blijven. Hè? Ga naar school, want dit gaat niet je toekomst worden. Hoop ik voor je. Ik had gevraagd voor comments op mijn snor niet. Je lijkt op een vieze, vuile tyfus-pedo. Ja, en mensen zeggen dat ik op een pedo lijk, maar snap je? Het enige wat ze doen is zeggen wat ik zei. Ik zei in die video dat ik een fucking pedo was met deze snor. Jullie moeten met nieuwe shit komen. Snap je, op waar lijk ik?
What the fuck? Ik denk dat de kat net uit de kast gesprongen is. Ik meen het, ik weet niet wat die kat heeft. Die neemt rugs of zo. Wat lijkt het met deze snor? Op een zwerver? Op iemand die gestopt is met school en geen diploma heeft? Ik weet dat niet, man. Ik weet dat niet. Moet ik laten staan? Het is moeilijk. Het is echt fucking moeilijk. Misschien moeten we samen gewoon kijken of er wel eten is. Dan zit naar beneden, dan gaan wij hier weer. Nou, ja. Oh, fuck. Kijk, ik wou jullie ook nog iets zeggen na al dat gehad voor te lezen en zo. Echte broeders drukken op like en subscribe op mijn kanaal. Snap je? Valse broeders drukken niet op like als enige subscribed op dit kanaal. Dus subscribe op dit kanaal, snap je? Dit is even de sell-out van de video. Dus ik ga het nog één keer zeggen. Echte broeders drukken op like en subscribe. Wat ga ik vinden in deze kast? Waarschijnlijk dezelfde shit als altijd. Koffie. Nee, ik lust geen koffie. Dai, latte. Ik zie daar tomaten. Microgolf. Nice. Oven. Sick. Frigo. Vieze kaas. Alles in de frigo stinkt naar kaas. Noten. Dit is wat ik nodig heb, dames en heren. Dit is... Oh, fuck. Ik ben geen aap in de dierentuin. En zo eindigen we weer waar ik elke dag eindig. Bij cornflakes en... koekjes die ik al opgegeten heb, alleen de vieze zit er nog in. Weet er iemand wat dit is? Dit zou een appeltaartje moeten voorstellen, maar het is geen appeltaart. Het is vies en droog. Oké, ik ga leven. Of nog eens naar buiten. I'll see you. Ik probeer een vlog te maken, maar nu gebeurt dit weer. What the fuck? De laatste tijd weet ik niet zo goed wat ik moet doen op YouTube. Ik probeer zoveel mogelijk mezelf te zijn en zoveel mogelijk te doen wat ik wil doen, snap je? Op de een of andere manier komen er altijd nieuwe dingen aan mijn hoofd. Het is nooit lang tevreden met iets en dan doe ik even iets en dan ben ik het beu en dan wil ik iets anders doen. En dan zit ik zo in een struggle in mijn hoofd. En dat heb ik op YouTube nu gewoon heel erg. Ik vind het fucking chill en ik heb het nooit jammer gevonden om video's te maken. Zelf toen heel die advertentiecrisis was en ik echt geen geld had. Het probleem is gewoon dat ik kan me niet zo goed vastklampen aan iets. Snap je? En zo knol vlogt en andere mensen gamen gewoon de hele tijd en andere maken top 10 video's en weet ik veel. Anderen doen de hele tijd campagnes of zo. De kat is te leuk om weg te zetten. Snap je dat? Dat is ook zoiets. Misschien moet ik katvideo's beginnen maken. Dus ik zit een beetje in een creatieve crisis op YouTube. Daarom dat ik nu zo video's maak die eigenlijk gewoon alles in één zijn. Ik bedoel, gisteren was er een fucking vlog met game shit en skateboarden. Vandaag is het ook zo vlog slash weet ik veel praatvideo slash reageren op comments. Het is alles door elkaar, what the fuck. Dus ik ben gewoon een beetje aan het zoeken wat moet ik doen. Is dit wat ik wil? Is dit wat ik wil? Wil ik misschien professioneel streamer worden? Waarschijnlijk niet. Gewoon een huisman met 3 katten. En een hond. Kan allemaal, what the fuck. Ik wil jullie geen levensadvies geven, want dat mislukt toch elke keer. Word niet snel comfortabel en iets spierpijs en ook. Ik dacht wel, wow. Vanaf dat je comfortabel wordt en iets, dan is dat heel makkelijk. Gewoon blijven veranderen. En soms zo, als je iets nieuw doet, dan werkt het niet. En dan weet je van jezelf ook aan. Dat niet dus. Koude lasagne eten of zo. Niet doen! Dom idee. Snap je dat? Weet je dat dat niet kan? Als je nog nooit koude lasagne hebt gegeten, dan weet je niet of dat goed of slecht is. Dus, dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze vlog. Vond je het nu leuk? Smash je zeker duimpje omhoog. Ik ben Ace. Deze handbewegingen zijn fucking gay. En ik zou zeggen, tot morgen met een nieuwe rare video.